Niet fris. Wij mochten Sagrabouatje op het Schwallenplein bij een bal. Op dreamen, fantaseren, waar wienen wij nog hier en dal. Sieven waar een astronaut en Melle miljonair. Wij konden vliegen naar uw stak om stak, want uw wezen dat wij daar. En op Schwallen, 6 masten, doe je best en werk je hut. Daar wil je hem alle keer beter van, als het leven letter wordt. Is dit nou letter? Is dit nou letter? Is alles beter? Ik voel dat ik dat zeggen moet, dat ik net zo volle vragen niet. Is dit nou letter? Is dit nou letter? Die grote jongen, die ik toen graag wilde doen, maar het wist op mij te wachten stier. Is dit nou letter? Die bal die rollen we er nog en viersen de hut voor huis. Ik herinner, ik kan draven, maar ik kan er net meer bij. Het is alle keer zo oorzaaks dat ik doe toch dat het hier. Ik begreep de vraag nog altijd net, ik voel dat ik dat vinden hier. Wij binnen alle keer verloren, wat je doen wij net meer. Master, master, vertel het dus nog maar een keer. Is dit nou letter? Is dit nou letter? Is alles beter? Ik wil er niet nog 6 keer, dat ik ben zo wat ik ben. Ben ik nou Grutter? Ben ik nou Grutter? Die grote jongen, bij het lip van een grote man. Ik bedrieg er vast geen donder van. Is dit nou lekker? Zuster Lat, en vader van 2 dochters en een zoon. Zie je toekomst door een ogen, schoonheid, waanzin in de wereld van